Xavier Gies na de 1-0 overwinning thuis tegen Sint-Niklaas. Je kreeg je kans en je hebt ze gegrepen. Ja, ik denk dat we... Het is geen makkelijke wedstrijd. Maar we hebben de 0 gehouden, we hebben een goal gemaakt. Het was 1-0, het was niet makkelijk, maar ik denk dat we er met heel de ploeg voor gevochten. En ik denk dat we voor de match wisten dat het een belangrijke match was, dat we deze match moesten winnen. En ik denk dat we dat als team heel goed gedaan hebben. En dat we de 3 punten spelen. Inderdaad, je hebt ook een heel belangrijke rol gespeeld, want in de eerste helft kon Sint-Niklaas tot 2 keer toe op voorsprong komen en met 2 prachtreddingen van jij bleef het 0-0. Ja, ik ben blij dat ik met die reddingen mijn team heb kunnen doen. Dat we zo de 3 punten hebben kunnen binnenhalen. Ik ben er zeer blij mee dat ik met die reddingen de ploeg heb kunnen helpen. Je bent heel zelfzeker, is dat een kwaliteit voor een keeper? Ik denk dat dat belangrijk is, zeker voor een keeper, om zelfzeker te zijn. Je moet dat ook jezelf doen. Ik denk dat het belangrijk is om in jezelf te geloven. Ja. 1-0, een mooi doelpunt van Fabrizio Fernandes, maar eigenlijk toch iets te weinig kansen voor een thuiswedstrijd tegen de middenmoot. Kijk, ik denk dat we 1-0 gewonnen en we hebben zeer goed gevochten. We hebben een goede mentaliteit aan de dag. Dus als je 1 kans krijgt, 1 kans, we hebben meer kansen gekregen, maar de kans die we gekregen hebben, we scoren 1 goal. Ik denk dat dat niet slecht is. Ik denk dat we tevreden moeten zijn. Hoe dat we 3 punten pakken, doet er niet toe. We hebben gewoon het belangrijkste gedaan, de 3 punten. Vandaag heel belangrijk, die 3 punten, ook gezien het feit dat als het niet meer veranderd is in La Louvière was het gelijk. Dus dat viel ook nog mee voor Denver. Kijk, ik denk dat we vooral naar onszelf moeten kijken en ik denk dat er maar 1 ploeg ons kan kloppen en dat is wij zelf. En dat is gewoon aan onszelf kijken. Als we elke week een spel spelen, dan moeten we niet van iemand schrikken, wij moeten van niemand schrikken. Gewoon als we elke week een spel spelen, er 100% eraan. Ja, jij krijgt hier training van een monument toch in de Belgische voetbalwereld, Jacques Munaron. Heb je daar al veel van opgestoken? Ja, ik denk dat we goed kunnen opschieten op training met de keepers onder elkaar en dat we goed kunnen trainen. En we geven veel tips aan ons wat we beter kunnen doen. Ik denk dat dat belangrijk is voor ons, dat we kunnen samenwerken met al de keepers samen en dat we elkaar naar een beter niveau kunnen tillen. Oké, volgende week komt La Louvière, terug een wedstrijd op het scherp van de snee, terug. Is winst en rust thuis? Ik denk dat dat de leukste wedstrijden zijn voor voetballers. De moeilijkste tussen haakjes zijn de leukste matchen voor voetballers. We er gewoon vol voor gaan. Okay. We wensen jullie heel veel succes en we hopen volgende week ook die 3 punten thuis te kunnen halen. Dankjewel Xavier. Alsjeblieft.